tot met nijs van 4 februari. Hudde ontstwarmige. Bijzonders. Extra jood. Ja, Friesland rouwt. Wat is er toch bij hem aan de hand? Wat net bezuinigen we op Omroep Friesland. Want het kind voor hetzelfde geld. Er binnen akelige beelden die we nou zien zitten. Ik sta op het punt van een nervous breakdown. Dan word ik altijd een beetje gek. Maar de politie bleef de zaak onderzoek je met 20 man. Ja, nou keurig. En boven dat is er ook weerstand van de landbouworganisaties. Ik wacht op de mannen in de witte jassen. Want ze kan die bus met ze zouden stien honderden bussen stieren. En wie kan ze zien? Geert de Vries. Die wilde ik maar eens kwam. Leuk. En dit weer de laatste jood van 2011. Ding a dong every hour when you pick a flower.